Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets aanpoten met Ton. Ik ben weer te gast bij Limburg Plant en ik ga eens even vragen, want voor een bijzonder hete zomer, wie ze eigenlijk die planten maar zo'n raaien. Want met dit weer, geef de kat maar een huur, want het is moeilijk om zijn leven te haaien. Maar kijk toch eens hier, zeg, het is net Spanje hier, zie door Herleps. Diana is natuurlijk een beetje beach, dat heeft het veel betere serie. Ik ga op zoek naar Henry. Henry, goedemorgen zeg. Hoi. Hoi. Nou, het is net Spanje niet, als dat zo bekijken. Ja, inderdaad, ja. We zien juist nu vol op een bleuje. Dat is ook een van de mooiste zomerbleujers door de zomer. Hè. Beetje, ook het blad alleen al, een beetje mooi, echt die blad wat er is. En dan ja, de prachtige bleu. En dat bleut heel erg lang, want hij zit nu vol in de bloemkes, maar tegelijkertijd zit er ook nog, vol in de knupjes. En het ruikt ook nog niet verkeerd, hè? Ja, valt met. Hij ruikt een klein beetje, maar niet zo sterk. Het is echt een hele losse, waaierige boom. Niet echt een boom met een vaste hoofdstam en een vaste vertakking eigenlijk. En ja, dit zijn echt bomen. Dat maakt ze nu de leuk om terug van vakantie, want dat hebben ze gezien, kan dat ook hier. Hè. En dat kan ook inderdaad hier. Dus ik heb er verder geen problemen met, stel nu van de winter, mocht dat iets speciaals doen? Nee, dit is gewoon een boom, daar hebben ze verder geen omkijken. Hoeft ze ook niet extra in te pakken of ze gaat. Dit zijn ook nu echt de nieuwe soorten wat ook echt hier groeien. Dan hebben ze natuurlijk ook soorten die wat meer in Spanje en Italië doen. Dat zijn wel andere selecties. Dit zijn selecties die echt gekweekt zijn ook op dit klimaat. En met water geven en zo, dat is ook niet te gek? Nee, sowieso. Ze zijn een beetje de droogte gewend. Ze zijn eigenlijk het Italiaanse of Spaanse klimaat gewend. Dus echt veel water hebben ze zeker niet nodig. Dat hebben ze eigenlijk met alle bomen eigenlijk die van de dijkkant komen. Of het nu een eucalyptus is, of de albizia, of camellia, of gaalgaat. Het zijn allemaal soorten die eigenlijk doorgaans niet veel water nodig hebben. Vergelijken met de soorten wat standaard bij ons voorkomen. Ja, want ik vroeg me dat de laatste moest er toch langzaam naartoe gaan denken, want de zomer was weer steeds warmer hier. Extreem, we hebben 40 graden geraakt dit jaar. Hè. Dus ja. Dus hebben er veel planten daar moeten geloven volgens mij, of niet? Ja, dan moeten de mensen natuurlijk een beetje rekening met houden. Nee, ze moesten de boom ook niet te zeer verwennen. Je moest hem ook een beetje laten zoeken. Veel mensen geven bijvoorbeeld iedere dag water, ja dat is heel erg slecht. Door het ene keer in 3, 4, één keer in 7 dagen water, maar zeker niet elke dag. Dat is, dan was de boom ook te zeer aan het verwennen. En als dan eens een keer een hete dag is, dan heeft hij ook niet veel bij te zetten, zo'n boom. En als een boom van begin af aan een beetje hebt laten zoeken, dan is hij ook veel breder uitgeworteld, veel dieper. Dat heeft het zelf meer moeten doen. En dan kan er ook, als er een keer zo'n hete dag ertussen komt, of een paar hete dagen, kan er ook veel beter tegen als een boom dat steeds te zeer verwend geworden is. Ja, dat is hetzelfde als de mens. Als je te veel drinkt, dan krijgt de koppie. Nee, krijgt er ook koppie. Ik kan wel zo drinken. Ja, Henry, dat is leuk en aardig. Zo'n boom moet het buitenland, maar nu met die zon hier. Ik zat toch keer een beetje onder een boom, dat ik een beetje van in de schaduw zat. Ja, dat hebben we nu ook de meeste mensen wat nu vragen. Dat is veel jullie die het nu vragen voor in plaats van een paraplu op het terras zetten, dat een daakboom gezet wordt. Dus tegen een boom wordt daak, een bamboe rekwerk opgebonden wordt. En dat bent ze dus breed en plat uit eigenlijk. En zo krijg je een beetje een natuurlijke paraplu. Ik heb er hier toevallig een paar staan. Hier heb ze een daakruk, dat is 1,80 bij 1,80. Dat is natuurlijk nog een jong boomje, dat trek moet nog een beetje vol groeien, dat is pas net vers in gebonden. Dit is ook weer de amberboom, dat hebben we een paar keer eerder besproken. Het is wel een boom dat zo lekker ruikt met dat blaadje. Ook juist door de sterke reuk een van de gezondste bomen te zien. De daagbomen werden door ons altijd op maat gemaakt. Dus ze zijn wilt hebben op 2 meter, 2,20, 2,40, 2,60, 2,80, 2,83, wat er hebben wilt. Whatever. Op iedere rechte kan er ingebonden worden. En wat veel mensen ook doen, dat ze bijvoorbeeld 2 bijeen zitten en dan de rekken met elkaar verbinden, dat het
naar elkaar toe kan groeien. Dus dan krijg je een nog groter paraplu. Of eventueel met veren bijeen en dat ze er in het midden een zitje nog meer maakt. En ja, dus dit ongeveer eigenlijk eerdere boom die ze als leivorm kent gebruiken, kent ze ook als daakvorm gebruiken. Dus of dat nu een lenje plataan, amberboom, dat groen blijvende boom die bloeien. Dus dat is echt een gigantische keuze. Het is ongeveer een 20, 24 soorten wat er voor geschikt zijn. Dus Henry, als ik morgen zeg, nou ik wil zo en zo een boom hebben waar we honger kunnen zitten, dus met een daak, dan verzorgst u mij dat helemaal. Ja, dat gaan ze in onderling overleg besproken van oké, ik wil het absoluut die klein zijn, die groot zijn, die bijvoorbeeld de boom in een pot willen hebben, waar het al gaat hoger komt te staan. Dus dat wordt gans op maat gemaakt voor iedere kant. En het heeft nog een voordeel, het ruikt beter als een paraplu. En ik hoef niet om de 4 jaar een nieuw te kopen. En het is ook wat frisser eigenlijk. Het is frisser, onder een paraplu blijft ook vaak de warmte gaat hangen. Hè. Ja, en dit ademt. Hè. Het is altijd fijner zitten onder een boom dan onder een paraplu. Nou, ik zou zeggen, jullie de paraplu. Ja, Henry, wat mij bij is gebleven eigenlijk, dat is dat water. Wie moet hem eigenlijk verhaaien nu? Dat hebben ze me net verteld natuurlijk, van die importboom. Maar wat doe ik die tropische boom, die hebben inderdaad in verhouding minder water nodig. Maar ja, iedere boom is wel anders. Als we beginnen is het gezond. Heel veel mensen doen bijvoorbeeld iedere dag het gezond. Die hebben een vaste sproeiinstallatie, zeggen oh laat hem iedere dag maar even een half lopen. Dat is eigenlijk slecht. Je geeft ze veel water geven, ook voor een gezond. En geeft het gezond, zeg maar niet dieper wortelen als dit. Dus bijvoorbeeld in zijn 3, 4 dagen water geven, dan zitten die wortels al tot hier. Dit gras is veel beter bestand tegen een droge periode of dat weer van 40 graden we let's hebben gehad, dan wat maar zo diep geworteld is. Dus te veel verwennen is ook niet goed. Het moet ook een beetje zelf zien best doen. En dan, wie zeg ik al net, bijvoorbeeld roze. Roze is bijvoorbeeld een ding dat roze heeft eigenlijk geen water nodig. Net zoals lavendel hoeft ze bijna niet water te geven of het moet echt in putjes staan of zo. Maar gewoon een roze in een volle grond staat, hoeft doorgaans niet water te hebben. Je moet ook kijken wie meer water dat je geeft. Dus bijvoorbeeld iedere avond een beetje beregenen. Dan iedere avond weer die blaadjes naad. Dan krijg je ook veel meer schimmelvorming. Meeldoog krijg je sterrodoog, schurf, smug. Het zijn allemaal van die schimmelmiddelen eigenlijk die ontstaan juist met warm, vochtige omstandigheden eigenlijk. Dus wie meer dus beregenen, wie meer ziektes ze ook vaker erin krijgt. Wie ik zeg, roze, als die hoeft ze eigenlijk gaat niet te beregenen, zou het echt langdurig droog zijn. Als een Duitse zwaal is beregenen, altijd 's morgens beregenen. Anders blijven die hele nacht naad, dat is ook niet goed voor de ziekte. En dan is het natuurlijk ook, ik kan wel zeggen, je moet één keer in de 3 dagen een nummer water geven, maar dat is natuurlijk heel erg gebonden ook van wat voor grondsoort zit ze. Je ziet bijvoorbeeld Moorvoort of hier boven de Koningsbos die kantje, dat is echt droge zandgrond. Dan gaat ze nummer op, dat trek weg. Ander kantje bij de Maasdorp, Boorobbig, Laaks en Versweert. Zware kleigrond eigenlijk. Ja, het water wat ze daar op bij de plant gaat, dat blijft veel langer in de grond hangen eigenlijk. Dus het beste altijd met water geven, kijk bij de plant zelf en kijk voornamelijk op een diepje van 30 centimeter, wie is door de grond. En toen moest je een beetje het gevoel krijgen van woest toe woont, dat hij het 1 keer in de 3 dagen of 1 keer in de 4 dagen water nodig. En als ze water geeft, nogmaals, beter 1 keer in die 4 dagen. Want dus we iedere dag water geven, dan de grond sluit toe. Hè. Ja. En dan kun je ook geen zuurstof in de grond. Ja, dat zie je vandaag ook. Ze bedienen al eigenlijk de afstand met de telefoon, de sproeiers in de tuin. Als je op vakantie ze eerder daar gaan sproeien, dan hebben ze helemaal geen overzicht meer. Nee, dan moet je een beetje zelf het gevoel krijgen. Ja, natuurlijk, wie is het weer? Hè? Ik bedoel, de ene dag is het, de ene week is het 3 dagen bewolken en 3 dagen zon, de andere week is het 6 dagen zon. Dat is toch... dat is allemaal niet verschillend voor leven. Een heel rijk klimaat, zou ik zeggen. Vandaag en morgen dat. En het zijn ook steeds meer extremen en daar moet je toch op inspelen. Ik bedoel, kijk, het mocht rustig. Als het 40 graden is, dan mocht je rustig met die hete dag iedere dag water geven, want dat zijn dan ook de extreemdagen. Maar voor de rest is ze die doen 1 keer in 3 tot 4 dagen, is meer als voldoende. Kijk, wat gaat Henry ons nu beter kunnen vertellen? Het is goed voor het water, waar je meer water over. Dus we moeten er niet te zeer met gooien en de dus nemen er een nadeel met. Daar hebben ze alleen maar voordelen van. Het water werd weer goedkoper. Ik zal zeggen, toen de volgende keer bij Limburg planten echt. Die is alleen maar goede tips.
Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.